politiek commentator van NOS. Je hebt het gevolgd. Het was het eerste debat één op één tussen deze twee lijsttrekkers. Wat viel je op? Nou ja, verschillende dingen. Het was wel een prettig debat om naar te luisteren. De lijsttrekkers zochten de overeenkomsten en daarna soms ook de verschillen. Suggereer je nou dat dat komt omdat er twee vrouwen tegenover elkaar stonden? Nee, helemaal niet. Nee, waarom zou dat zo zijn? Nee, dat dacht ik wel. Nee, maar ik denk dat het een beetje bij de vorm hoorde. Hij gaat in het dan. En bij het feit dat deze twee partijen tegenover elkaar stonden. Want die hebben natuurlijk ook best wat overeenkomsten. Ze zochten eigenlijk meer de confrontatie met de VVD en het CDA. Die kregen er harder van langs dan dat ze elkaar ervan langs gaan. Is dat sterk eigenlijk? Nou ja, daarmee zijn de verschillen groter, dus dat zie je dan vanzelf. En een opvallend moment vond ik wel aan het begin. Toen had Kaag het over het bewijs van niet-besmettelijkheid, waar binnen het kabinet over gepraat is, dat vandaag in het nieuws was, ook rond de coronapersconferentie. En daarmee doet ze wel andere partijen in de coalitie pijn door dat weer te claimen en weer dat naar de toe te trekken en te zeggen van ik vind dat volgende maand al gebruikt moet gaan worden. Terwijl minister De Jonge nog zei, ja, dat kan eigenlijk pas eind juni of zo, of misschien begin juli. Dus daar zit dus wel een pijnpunt. Ja, maar wat was het grootste punt waarvan de kiezer kon denken, dan moet ik op die partij stemmen of juist op de andere? Ja, dat vind ik heel moeilijk om te zeggen. Ik denk dat daar gaat een debat erover. Ja, maar uiteindelijk, omdat er zoveel ook overeenkomsten waren, denk ik dat het toch veel vooral op de persoonlijkheid ook zit. En ik vond wel bijvoorbeeld dat je kon zien dat mevrouw Ploemen iets meer een straatvechter is. En dat die er af en toe wat harder in ging. Maar ja, om daar nou bijvoorbeeld fragmenten uit te pikken waarin ze dan het heeft over Excel-sheets, et cetera, dat zou ook de inhoud van het debat geen recht doen. Het is wel gewoon een sociaal-liberale partij die tegenover een sociaal-democratische partij staat. Hè? Ik bedoel, laten we eerlijk zijn, die verschillen die zouden er natuurlijk genoeg moeten zijn. Ja. En je kan je afvragen, zo'n week voor de verkiezingen moet je die dan niet uitventen? Ook voor die kiezer, hè, die dus nog aan het zoeken is. Ik durf niet meer te vragen hoe het komt, maar hoe komt dat? Ja, of je gewoon niet alles heeft te maken met dat vrouw zijn. Nee, helemaal niet. Maar dat was toch opvallend, toch? Ze zaten echt een toedadering tot elkaar, alsof ze geformeerd moesten worden. Nou, ze gingen naast elkaar tegenover de VVD en het CDA staan en vergroten die verschillen uit. Terwijl ik denk, ja, in zo'n debat, vlak voor de verkiezingen, dit is je kans om aan te tonen waar die verschillen zitten. Wat wel opvallend is, dat